kwartje viel met 17. Met meisjes zou je mij niet zien. Ik wou die jongen uit mijn klas. Toen wist ik dat ik anders was. Met Valentijn geen kaart voor mij. De zaterdag was altijd vrij. Ik wou mijn liefde aan hem kwijt. Op 17 kwam duidelijkheid. En als ik diep in hun kasten, die in geen enkel groepje pasten, wanhopig op hun kamer thuis, naar jongens starend op de buis, de ogen dicht vol fantasie, een kussen zoenend als een lief. Het is niet wat het lijkt met 17. De stoere jongen van mijn school, met blonde meiden als idool, zei ik heb niks met zo'n vieze nicht, ik sla het liefst hun ogen dicht. Ook op de tv zag ik ze wel, was dat wel mijn rolmodel? Met een hoge stem en een handgebaar was ik ook zo, het voelde raar. En als ik het wel eens probeerde, maar helaas al heel snel leerde, het blijft een dorpsmentaliteit. De jongen trouwt daar met een meid. Voor hen was ik een vreemdeling, als ik daar met een vriendje ging. Wat doen ze jongens aan van 17? Dit is voor jou die het erkent, die niet kan zijn dat wat je bent, en die geen eerste keuze was bij groepjes vormen in de klas. Maar de tijd die heeft niet stilgestaan, ik ben mijn eigen weg gegaan. De dagen van in dromen vrij ligt alweer even achter mij. Ik speel geen spel meer, wil me geven met een vriendje door het leven. Zijn echte vrienden die ik ken, mij accepteren als ik ben en zachtjes zeggen ik wil je zien en geven wat een mens verdient. Er is heel veel gebeurd sinds 17.